Welcome. This is the energy vibration lezing voor jullie stiermensen. Het is de 8e week, de week van 22 februari tot en met 28 februari. Now, there is heel veel informatie uitkomen over some sort of a documentatie. Heel veel informatie over documentatie. Heel veel informatie komt uit over documentatie en de oneerlijk spelletje over heel veel documentatie informatie komt uit. Heel veel van jullie direct komen op aan een viskreef of scorpionetje vrouw. Ze heeft achtergekomen de leugens en deceptiveness van deze person en wat deze person heeft gecreëerd. Dus ik ken iemand dat wordt ontslagen op staande voet voor wat ze heeft gedaan. Een onderzoek is nou geplaatst over een ramlie of een boodschatte person. Misschien is een kind of een jonge dame op de werkplaats. Omdat ze komt achter hoeveel geld deze jonge person heeft opgenomen onder false pretend of gestolen. Oké, misschien is een vriendin, misschien is een vriend of een vriendin. Het is een ramlie of boodschatte person. Ze nou onderzoekt heel veel geld dat deze person onder falsheid heeft opgenomen. De zware van de waarheid komt uit waar jullie jullie stiermensen gaat recognizen. Een bank financial institute hebben heel veel documentatie data heeft gezien, some sort of leugens en deceptiveness dat was gespeeld en informatie dat deze ramlie of boodschapperson heeft genomen en geld en have documentatie waar deze person heeft heel veel geld genomen onder false pretend en direct en de mensen komen op on deze person. A bank of financial institute en hypotheken hebben heel veel geld genomen en gestolen. Mensen recognize dat some sort of a Lenin, some sort of a Lenin organisatie hebben heel veel onterecht Lenin gerekend voor jullie. En ze is nu aan het uitzoeken en heeft achtergekomen de leugens en deceptiveness van deze financial institution. Hoe ze hebben heel veel mensen opgelicht. Heel veel mensen komen terug naar sommige van jullie. Licht is verschijnen. Mensen hebben documentatie, informatie en hebben gezien some sort of an onheerlijk spelletje dat was gecreëerd. Dan zien wij hier dat jullie moeilijkheid is nou over. Dat ze is nou achtergekomen de leugens en deceptiveness van een ramlie of boodschatte person, man of vrouw. Die heeft deze person nou gepakt voor de oplichting van heel veel geld. Licht is nou verschijnd en ik zie a corporation institution wil sommige van jullie offered some sort of a excuses on te boden over some sort of an oneerlijk spelletje dat was gecreëerd. Mensen is nou van op de hoogte. At our moment come up on a institutie. As you recognize, deze institutie have creëerd heel veel problemen. En now is so it is de rechter komen in of de overheid komen en zegt nee. Nou, jullie gaat echt deze situatie even onderzoeken en deze situatie even uitkomen om een nieuwe start te geven aan deze person. Wat je heeft uitgewerkt is incorrect. Dus sommige van jullie worden beschermd omdat een overheid instituut komt achter dat there was some sort of a false play. Heel veel heel veel foute spelen was gespeeld in een corporation institution en nu mensen is nou achtergekomen de oneerlijk spelletje dat was gecreëerd. Dus het is geen week om geen nieuwe start te maken. Er is geen week om geen nieuwe start te creëren. Vanwege dat mensen nou
come up and recognize the logens and deceptiveness van een visgreep of scorpionetje vrouw. En die komt keihard op deze vrouw om dat te recognize some sort of onheerlijk spelletje. Money, geld, sommige van jullie stiermensen kunnen en sommige van jullie gaat terugbetalen, sommige van jullie gaat krijgen help. En ik zie dat sommige van jullie stiermensen offer some sort of a liefde en laten verschijnen some sort of a liefde of some sort of a excuses aan cliënt voor wat is gebeurd. Dus mensen is nou van op de hoogte. Nou, de week eindigt op met de witte hal. En de witte hal is about wijsheid, intuïtie. Luister naar je wijsheid en intuïtie. Je krijgt some sort of intuïtie, informatie over deze twee vrouwen. Eén is een tweeling. Eén is een tweeling. Een waterman basically of tweeling. Eén is een visgreep of scorpionnetje. Het moment komt op voor deze twee mensen. Mensen is van op de hoogte hoe deze twee mensen hebben some sort of oneerlijk spelletje gecreëerd. Mensen is nou van op de hoogte. Dus mens komt op te heel veel geld. Dat was voor een kind. Dat was genomen door een corporation institution. Documentatie heeft laten zien dat een ram, lee of boodschatte person heeft some sort of a documentatie laten zien en heel veel geld opgenomen van een corporation institution. De waarheid is hier uit. Mensen is nou van op de hoogte. En hoe twee vrouwen is hier man meegewerken. Mensen is nou mensen komen achter en nou recognize some sort of a oneerlijk spelletje that was creëerd. Oké? Heel veel oneerlijk spelletje that was creëerd. Mensen is nou van op de hoogte hoe deze mensen hebben huge problemen en issue gecreëerd voor andere mensen. Oké? En nou alles is boven water. Dus het is een week. Misschien is je moeder en je tante. Misschien is je moeder, je oma. Deze mensen is waterman basically een tweeling. Visgreep en scorpionnetje. Hoe deze twee mensen hebben echt valtebol zitten spelen. En het is nou boven water gekomen. Het moment komt op voor deze mensen. Ik heb twee vrouwen op de workfloor. Dat zitten jullie tegen te werken. Mensen is nou achtergekomen hoe hebben ze heel veel dingen van elkaar gekregen. En nou mensen is daarvan op de hoogte. Nieuwe liefde wordt geofferd naar jullie. En this is zeer, zeer positief. Some sort of a nieuwe liefde komt op. Een nieuwe liefde wordt geofferd naar jullie. En jullie gaat recognize hoe zeer positief en orbe issue, problemen, chaos dat was creëerd wordt opgelost. Namaste. Tot volgende maak mensen. Het is de 8e week van de jaar 2021. The week begins from 22 tot 28. Het is een week waar some sort of informatie komt uit over dat some sort of a documentatie of contract was gestolen. En mensen is nou van op de hoogte en recognize the leugens en deceptiveness that was creëerd. En hoe mensen hebben gemanipuleerd een situation in een corporation institution. De leugens en deceptiveness that was creëerd. Het geheim is uitgekomen over je zaak voor zakenman en vrouw. Some sort of a geheim is uitgekomen. Now, we zien dat jullie staan stevig in je schoenen. Some sort of informatie dat jullie vrouw of een Stier Maagd Steenbok vrouw heeft uitgegeven. Was wel waar. Ik zie verdriet voor jullie maakmensen. Informatie verschijnt de waarheid te zijn. En deze vrouw is beschermd bij een overheidsinstitutie. Vanwege dat deze overheidsinstitutie heeft recognized dat de informatie dat deze persoon heeft opgegeven
was waar. Dan zien wij dat sommige van jullie maag even samen met een scorpion probeer soms soort van situatie te doen. Nou, je zit jezelf te beschermen van deze scorpionetje man, omdat je hebt recognized dat je bent in heel veel problemen gekomen met some soort van authority figuur. Dus ik zie dat dit is echt iets dat de overheid heeft opgepakt. Staan tussen u en zo'n oneerlijk spelletje of documentatie dat jullie maakmensen hebben genomen. Of geaccepteerd. Of gegeven. Dat was niet juist. En hoe je hebt iemand identity creëer identiteit bij degene informatie onder gegeven. En dat is fout bij de Nederlandse grondwet. En ik zie dat de overheid zit deze vrouw te beschermen, omdat ze is opgekomen wat jullie maakmensen hebben gedaan. Sommige van jullie maakmensen hadden gehoopt voor een nieuw start. De vrouwen 50 jaar en ouder zal ik wel krijgen, mannen niet. Mensen recognize, niet alle mannen, maar sommige mannen, dat was ook geholpen voor een nieuw start, krijg je het niet van wegens dat mensen af achterkomen, soms soort van oneerlijk spelletje dat je hebt gedaan. Verdriet is hier voor heel veel van jullie dat we op zoek naar een nieuwe start. Ze hebben achtergekomen dat jullie man en een scorpion man hebben creëerd some sort of issue voor anderen en gefalsificeerd documentatie. Mensen is nou van op de hoogte. Je komt hebben soms soort van problemen waar je komt weg van soms soort van oneerlijk spelletje en situatie dat is gebeurd. Mensen staan stevig in de schoenen en recognize de falsheid van sommige mensen around jou. Mensen is nou van op de hoogte en recognize de oneerlijk spelletje dat was creëerd. En hoe deze oneerlijk spelletje was creëerd is doordat ze recognize some sort of a falseheid, waar mensen create some sort of a falseheid in order to acquire some sort of a data documentation. En mensen is nou van op de hoogte. Dus jullie maakmensen is in some sort of a probleem waar some sort of a contract, some sort of a informatie is nou boven water gekomen. Ik zie dat de rechter behind some sort of a oneerlijk spelletje. En jullie maakmensen ken degene dat heeft daarachter gekomen of degene dat heeft het gedaan. Zakenman, je bent in echt serieus problemen. Vrouwen, dat voelt ze niet lekker. Het is geen natural health issue. Het is dat iemand probeert jou kapot te maken. Oké, dus ga even een alternatieve situatie leren om jezelf te beschermen. Omdat is gewoon een valse situatie waar er is heel veel issue, gezondheid klachten, maar het is dat iemand creëert dus around jou. De rechter gaat beschermd, sommige van jullie vrouw 50 jaar en ouder van rekens door de rechter afgezien, soms soort van oneerlijk spelletje dat mensen creëren around jou. Heel veel van jullie maken mensen komen achter dat je hebt heel veel vijand en heel veel jaloezie en haat around jou. Alright, de energie van de ring en de theft. De energie van de ring. De energie van de ring en de theft. De energie van de ring en de theft. Geheim uitgekomen transition in a corporation institution. There was some sort of a contract that was gestolen and some sort of a transformatie come up in een overheidsinstitutie. So jullie maakmensen kon some sort of a informatie gefalsified en veranderen in een overheidsinstitution en mensen komen daarachter, okay? Now, as you recognize, we see that
jullie maagdmensen als je werkt in een overheidsinstitutie, je hebt some sort of a verandering. Dus nu ze recognize dat a theft, some sort of a geheim over a contract in an overhead institution that was geheim. A theft of a contract, geheim, verandering komt in een overheid institutie. En we willen weten wat dit is. Voor een family of boodschappenman, een overheid institution, heb gezien dat een family of een boodschappenman heeft some sort of a data informatie veranderd. Voor een family of boodschappenperson. So, die is nou van op de hoogte dat a theft, some sort of a geheim, and a theft was created in a overheid instantie where a family of a boodschappenman in an overheid instantie have some sort of a contract gecreëerd voor a Stier Maagd Steenbok. Dus deze jonge man, samen met een oude family of a boodschappenman, veranderde some sort of a documentatie-informatie voor een jonge Stier Maagd Steenbok person. Dus nu, wat jullie maak hebben gedaan, is samengewerken met een ander man where a contract was gestolen. Oh yeah. Dus the energy of the devil is here twice. Dus jullie maagdmensen hebben some sort of a data van een oude Stier Maagd Steenbok vrouw gegeven aan andere mensen. En ze hebben een contract gestolen in een corporation institution, een overheid institution, waar die hebben een contract gestolen en de geheim daarover en verander some sort of overheid contract. En de overheid mensen komen achter dat deze family of boodschappenperson samen met andere mensen in een corporation institution verander een contract en a Taurus, Virgo, Capricorn person have this gedaan en geef het aan deze young Taurus, Virgo, Capricorn person. En mensen is nou van op de hoogte gezien. And a huge problem come up binnenkort, omdat ze hebben gezien is logens en deceptiveness in een overheid institutie. Dus ik ga dames en heren, Steenbok, het is de 8e week van de jaar, hier begin van de week begint van 22 tot en met 28. Het is een week waar jullie dames gaat stevig in je schoenen staan. Je gaat de innerlijke kracht vinden om een situatie te resolven. Mensen is nou van op de hoogte en kom op de hoogte over some sort of een oneerlijk spelletje dat was gegaan en dat was creëerd. Mensen is nou van op de hoogte wat een mens heeft gedaan en hoe mensen hebben some sort of oneerlijke spelletjes gecreëerd. Je use de zwaarde of de waarheid om te laten zien some sort of a deceptive play van een weeskal family. Een weeskal family heeft gelogen en create some sort of a oneerlijk spelletje. En de zorgen is nou over, omdat mensen is nou van de hoogte van een weeskal en zijn family en wat zijn family heeft gedaan. Heel veel van jullie krijgen een nieuwe start. Je kijkt vooruit, je wil vooruit. Je laat de moeilijkheid achter jou en eind komt naar de moeilijkheid dat was creëerd. Heel veel van jullie gebruiken de zwaarde van de waarheid om een family uit of een situatie uit te halen. En laat mensen even recognize the foul play. A new start komt voor jullie family. En de moeilijkheid en de zorgen is nou over. Mensen is nou van op de hoogte de oneerlijke spelletje dat was around jullie.
Beoordeling komt op aan een ram, lief of boodschap, een man en zijn vrouw. Mensen is nou van op de hoogte, de oneerlijk spelletje van deze mensen en deze koppel, wat deze koppel heeft gedaan en hoe deze koppel heeft gecreëerd. Heel veel onheerlijkheid en de mensen nou is van op de hoogte. Some sort of a new start wordt beëindigd voor een ram, lief of boodschap, een man, omdat de mensen is nou van op de hoogte, de leugens en deceptiveness van deze man en wat deze man heeft gedaan. Dus een Leo man, some sort of a new start met een Leo man of een nieuwe contract, het gaat niet in, omdat mensen recognize de leugens en deceptiveness van deze Leo man. Sommige van jullie vrouw, there is some sort of a beoordeling. Mensen komen achter wat deze vrouw heeft gedaan. Dus jullie Steenbok mannen, je vrouw, some sort of informatie komt uit over je vrouw en wat je vrouw heeft gedaan. Daar is geen nieuwe start voor deze vrouw. Some sort of a nieuwe offer dat zal binnenkomen voor een ramli of een boodschapman komt niet meer binnen. Mensen hebben gezien wat deze man en zijn vrouw hebben gecreëerd en hoe deze man en zijn vrouw hebben some sort of problemen gecreëerd. Mensen is nou van op de hoogte over deze familie, dat ram, lief of boodschapman en zijn vrouw hebben gecreëerd heel veel valsheid om een nieuwe start te krijgen. De zwaarde van de waarheid is nou boven en jullie vrouw staan stevig in je schoenen. Je krijgt goede nieuws omdat mensen is nou van op de hoogte. Some sort of een oneerlijk spelletje wat deze Leoman en zijn vrouw en deze Ramman en zijn vrouw heeft gedaan. Een cycle is over voor deze man. Er is geen nieuwe start voor deze man. Mensen hebben recognized wat deze man heeft gedaan. En ik zie dat mensen samen gaan werken om een nieuwe start te creëren. Voor heel veel van jullie Steenbokken dat deze man heeft tegengewerkt samen met zijn vrouw. En de oneerlijke spelletje. Misschien zijn je ouders, misschien zijn je mannen of je vrouw. Maar mensen is nou van op de hoogte. De oneerlijk spelletje dat was gebeurd. En oplossing komt en een nieuw contract komt voor jullie. Mensen is nou van op de hoogte wat is gebeurd en hoe mensen hebben gecreëerd some sort of een groot spelletje. En mensen is nou van op de hoogte aan eerlijk spelletje dat was gecreëerd. En ik zie dat een nieuwe resolutie komt in voor een probleem. En heel veel van jullie Steenbok krijgen some sort of een nieuwe offer. Mensen gaan samenwerken om een nieuw offer te creëren. Dames en heren, laat je liefdes verschijnen om even thumbs up. En ik ga het even zeggen namaste. Tot volgende week.